Het is de day after, de day before. Uitblazen en terugkijken in Hulst naar het WK veldrijden. Het was echt fantastisch. De sfeer onderling, alles stond door elkaar. Nederland, België, overal kwamen ze vandaan. Echt fantastisch. En verder in deze Zeeland nu. 40 kinderen wachten dringend op een plekje. En anti-rimpel tegelijk met een tatoeage. Goedenavond. Hulst is aan het bijkomen van 3 dagen WK veldrijden. Zeker 50.000 bezoekers kwamen af op het evenement afgelopen weekend. En nou is het opruimen en nagenieten. Gisteren zag Hulst er nog zo uit. Vandaag liggen de stadswallen er een stuk rustiger bij. Dranghekken en tribunes worden weggehaald en lege bierfusten worden ingeladen. Hulst pakt het gewone leven weer op na 3 dagen overspoeld te zijn door sportfanaten en feestgangers. Zoveel toeschouwers waren er nooit in Hulst, denk ik. Of ja, we hebben 15.000 inwoners met 45 of 50.000 of hoeveel waren bezoekers. Dat was wel indrukwekkend. Het was echt fantastisch. De sfeer onderling, alles stond door elkaar. Nederland, België, overal kwamen ze vandaan. Echt fantastisch. Hulst kan even bijkomen, want volgend jaar staat er geen vestingcross op de kalender. En dat is misschien voor het gras ook wel even prettig. Daarna weer gewoon een vestingcross als wereldbekerwedstrijd. En er wordt stiekem al gekeken of Hulst over een aantal jaren opnieuw het WK kan organiseren. Waarbij het jaartal 2032 al voorzichtig wordt geopperd. En wat betreft deze Hulstenaren is het evenement opnieuw van harte welkom. Daar kun je alleen maar trots op zijn, hè? Ik doe dat niet alleen voor de stad Hulst, maar voor heel de gemeente. Ze gaan met die drone over heel het parcours, dat komt Alkmaar in beeld en dan op die schermen zo schoon. Ja, echt, het was gewoon af. Bent u een liefhebber van het veldrijden eigenlijk? Ja, eigenlijk niet. Dus ik heb het wel bekeken, dus ik vond het indrukwekkend nogmaals, maar ja, ik heb er niet zoveel mee. Mag het nog een keer wat u betreft? Jazeker, dus waarom niet? Hè? Dus, we hebben weinig overlast gehad, dus prima. Met dit soort geluiden keert de rust langzaamaan terug in Hulst, in ieder geval voor nu. Zo'n 40 kinderen wachten op een plekje in een pleeggezin in Zeeland. In heel Nederland gaat het om 900 kinderen die op de wachtlijst staan en de aantallen lopen op. Terwijl de Zeeuwse jeugdzorgorganisatie Juvent pleegzorg juist ziet als een van de mooiste vormen van jeugdzorg. Dat zeggen ook pleegouders Laura en Arjan. Dit is de slaapkamer van onze pleegdochter. Zij kwam bij ons wonen toen ze 6 weken oud was. Ze kan niet lopen, weinig woordjes. En daarom hebben we de aanpassingen zoals de staattafel, bubbelbuis, lekker rustig te worden en een aangepast bedje. 6 jaar is het meisje en ze woont praktisch al haar hele leven bij Laura en Arjan. Ze hebben zelf 4 kinderen en zijn speciaal verhuisd voor hun pleegdochter. Het nieuwe huis is rolstoelproof en de pleegouders slapen beneden bij het meisje in de buurt. Ze hebben alle keuzes met liefde gemaakt. Wij houden gewoon heel veel van kinderen. En ik moet zeggen, maar daar kwam ik eigenlijk later pas achter dat als ik zeg maar terugkijk naar mijn gezin van herkomst, waar ik vandaan kom, dat wij ook altijd, onze deur stond altijd open voor mensen die wat meer zorg nodig hadden of die hier en daar vastliepen. Vanuit Juvent kwam de vraag van, willen jullie langer voor haar zorgen? Daar denk je dan met elkaar als gezin over na. Niet wetend dat het... Wat is lang, hè? Wat is lang. Hè, dat het een heel intensief traject gaat worden. Maar in de loop van de jaren zijn we heel blij dat we voor haar kunnen zorgen. We genieten elke dag van haar. Het gaat in pleegzorg vaak om kwetsbare kinderen uit lastige thuissituaties. Vandaar ook dat de naam van de pleegdochter hier in deze reportage niet genoemd wordt. Op dit moment staan er 40 kinderen uit heel Zeeland op de wachtlijst. De jeugdzorgorganisatie Juvent is dus ook erg hard op zoek naar nieuwe pleegouders. Natuurlijk maken we ons daar zorgen om, want je zou voor ieder kind het liefst 2 of 3 pleeggezinnen hebben, waardoor je heel goed kunt kiezen wat het optimale plekje is voor dit kind.
was het maar zo eenvoudig dat we hebben een gezin en we hebben een kind, dus we hebben een oplossing. Ja, zo eenvoudig werkt het helaas niet. Ook misstanden in de pleegzorg, zoals recent in Vlaardingen waar een meisje mishandeld werd in een pleeggezin, maken het er niet makkelijker op. Hoewel het in Zeeland juist leidde tot iets moois. Wat we merken is, naar aanleiding van de negatieve publiciteit, is dat er wel meer mensen zich melden van, goh, wij zouden toch wel willen kijken of we daar iets in kunnen doen. Dus we merken wel een kleine toename in het aantal mensen wat bijvoorbeeld voor een infosessie zich wil inschrijven. Dus dat is wel positief eigenlijk. Dat is absoluut positief. Wij leerden vooral dat je zo blij kan zijn als een kind een blijk van herkenning gaat geven. Na een half jaar, 3/4 jaar. Hè, dat ze haar handjes gaat bewegen. Dat ze naar je gaat lachen. Dat het niet makkelijk is het super waardevol, zeg maar, om een kind een kans te geven, zeg maar. En om iets van jouw rijkdom, overvloed, hoe noem je dat, te kunnen delen. Hè? Gewoon je liefde te delen. Weet u het nog, dat filmpje van die enorme vuurwerkbom bij een ouderencentrum in Oost-Soeburg? De rechtbank heeft 3 mannen van 20 en 21 jaar voor deze en ook andere vuurwerkbommen, alle 3 veroordeeld tot werkstraffen van 160 uur. De 3 lieten de bommen afgaan tijdens de jaarwisseling van 2023 op 2024. Ze wilden flessen met benzine en plakten daar ook cobra's aan vast. En bij het woonzorgcentrum zorgde dat onder meer voor brandschade bij de recreatiezaal, maar vooral ook voor angst onder de medewerkers en bejaarde bewoners van het zorgcentrum. 3300 Zeeuwen keken weer mee met de nationale tuinvogeltelling. En wat blijkt? In Zeeland is de huismus de vogel die het meest is gespot. Dat is bijzonder omdat in de rest van Nederland deze koolmees het meest werd gezien. Bovendien blijkt dat de pimpelmees hier op de foto met een witterkopje aan een opmars bezig is in onze provincie. Ook opvallend, er zijn in Zeeland veel minder kauwen gesignaleerd dit keer. In dit geval even afgebeeld in een kooi. Art Asrian in Terneuzen houdt zich als huisarts dagelijks bezig met bijvoorbeeld verkoudheidsklachten, een zere rug of een ingegroeide teennagel. Maar 1 keer per week laat hij zijn praktijk achter zich en ziet zijn werk er heel anders uit. De huisarts verruilt zijn dokterspraktijk voor deze tattoo-shop. Wat begon als een grap is inmiddels een serieuze zaak. En hij komt hier niet om tattoos te zetten, maar hij zet botox. Ja, waarom niet? Ik moet eerlijk zeggen, vroeger dacht ik ook, mannen met de tattoos, ik heb zelf geen tatoeages. Dan dacht ik, zijn toch een ander publiek is het. Hè? Maar goed, en dan zie je ook dat mensen, wat ik zei, eraan moeten wennen. Dus die combinatie is de samenwerking. We doen het al een tijdje en we horen, ik moet zeggen, alleen maar positieve geluiden. Waarom heeft u ervoor gekozen om hier in een tattoo-shop botox te laten zetten? Nou ja, omdat dokter Asrian hier zijn behandelingen doet en ik zelf in de gemeente Hulst woon. En voor mij is dat eigenlijk de makkelijkste optie. Voordat de huisarts aan de slag ging in de tattoo-shop in Hulst, spoot hij al botox bij mensen om medische redenen. Maar dat werd verder uitgebreid tot cosmetische ingrepen. Niet iedere huisarts staat daarachter, maar volgens Asrian gebeurt het toch. Ik dacht van ja, kijk, als je ene doet, de medische kant, waarom niet ook de cosmetische? Als je het doet, dan kun je net zo goed doen. En het is ook, ik vind het ook belangrijk dat je dat als geheel ziet. Hè? Dus niet alleen een gezicht, maar het is ook als patiënt, als klant. Naast tattoos kan je ook terecht voor een knipbeurt. En nu dus ook voor botox. En dat begon eigenlijk als een grap. Speels. Heel speels. Gewoon ondernemend denken. En gooi een paar ondernemers bij elkaar en dan krijg je dit. En waarom hier botox? Was daar vraag naar? Er is niet per se vraag naar geweest in eerste instantie. Pas nadat wij het aan hebben kunnen bieden, dan is er meer en meer vraag naar gekomen inderdaad. De huisarts is 1 keer per week te vinden in de tattoo-shop. Hij benadrukt dat zijn werk in de huisartspraktijk nog net zo belangrijk is als voorheen. Gelukkig hebben we bij ons op de praktijk alles onder controle. We hebben genoeg artsen, we nemen nog steeds patiënten aan. Dus wat dat betreft kan het goed. En ik doe het ook na 5 uur. Dus na 5 uur. Er zijn een paar redenen, want kun je je voorstellen als iemand komt voor een botoxbehandeling en ik heb een spoedvisite. Ja, ik kan moeilijk tegen de patiënt zeggen van spoedvisite blijf even wachten, want ik heb een botoxbehandeling. Daarom doe ik het na 5 uur, dan heb ik alle tijd, alle rust om die mensen goed te informeren. En dat werkt mij niet tegen als huisarts. Art Asrian is niet de enige. Er zijn meer huisartsen die cosmetische botox zetten.
Maar die zitten niet allemaal in een tattoo-shop. Geen bier, bitterballen of bekers in de voetbalkantine van HVV 24 in Hulst vandaag. Maar foto's van oud-voetbalspelers. Met behulp van die foto's probeerden mensen met dementie voetbalherinneringen op te halen. Als een soort medicijn tegen vergeten. Johan Cruijff, Willem van Hanegem en Jan Poortvliet. Ze kwamen allemaal voorbij deze middag. Met behulp van deze foto's werd het gesprek op gang geholpen. PSV, wie is de trainer van PSV? Peter Bos. Ja, Peter Bos. Ja, doet goede zaken, 2 jaar bijgetekend, hè? Het doel is om mensen met dementie aan het praten te krijgen. Want net als bij muziek of foto's van vroeger kan ook voetbal oude herinneringen oproepen. Want het verleden is vaak nog wel heel erg sterk aanwezig. En voetbal is, ja, zeker als je daar natuurlijk nu op reageert, voor jou waarschijnlijk een punt geweest waar je heel veel tijd in gestoken hebt, waar je heel veel herinneringen aan hebt. En dat proberen we hier weer te activeren. Voetbalclub HVV 24 is de eerste Zeeuwse club bij wie zo'n sessie in de kantine plaatsvindt. De hoop is dat meer Zeeuwse clubs het voorbeeld volgen. Ja, wij willen in Zeeland hier dan proberen van de grond te krijgen. En misschien dat het een sneeuwbal wordt die over heel Zeeland gaat. Vanaf nu worden op iedere eerste maandag van de maand voetbalherinneringen opgehaald in Hulst. Het was vandaag best een aardige dag in Zeeland. Droog met een zonnetje. En de temperaturen zijn hier zacht voor de tijd van het jaar. Tot wel 9 graden vandaag. En dat is morgen wel anders. 4 tot 5 graden en dan ook nog regen erbij. De temperaturen gaan de dagen daarna een beetje op en neer, maar het blijft regenachtig. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en onze social media kanalen. Op onze site is de Zeeuwse Kamer nog eens terug te kijken en te luisteren. Het ging daar over het volhouden van goede voornemens die we vaak maken aan het begin van het jaar. Daar een paar handige tips om het dan toch vol te houden. En tot zover deze Zeeland Nu. De kop is er weer af voor deze eerste week van februari. Nog een fijne avond en tot morgen.